Twijfel bij Zeeuwse gemeenten over het nut en de noodzaak van de fusie tussen de GGD en de veiligheidsregio in Zeeland. Ja, ze zitten alle twee wel in een tak van hulpverlening, maar GGD'ers gaan geen brand blussen en brandweermensen gaan geen epidemieën bestrijden. Dus in die zin blijven het twee aparte takken van sport. Straks meer daarover, net als over dit. Zeegroentesnijders willen een vuist kunnen maken en onderzoekers duiken de geschiedenis in. Goedenavond. Veiligheid fuseert met gezondheid. Zo kan je de voorgenomen samenvoeging wel omschrijven van de veiligheidsregio in Zeeland, afgekort de VRZ, met de GGD Zeeland. Samen zijn de VRZ en de GGD slagvaardiger, is het idee. Maar 6 van de 13 Zeeuwse gemeenten trappen nu op de rem. Ze vrezen voor een financieel debakel. De VRZ gaat als veiligheidsregio over brandweer, rampenbestrijding en geneeskundige hulp bij rampen. Dat overlapt deels met de GGD. Die biedt ook geneeskundige hulp bij infectieziekten, vaccinaties en bij jeugdgezondheidszorg. Dit is het kantoor van de GGD in Goes en dit is het kantoor van de VRZ in Middelburg. Zowel in Goes als Middelburg gaat het om 2 verouderde gebouwen die eigenlijk voor veel geld verbouwd moeten worden. Dus was de gedachte een paar jaar geleden al, zet die 2 organisaties nou samen in 1 nieuw gebouw in Goes en maak er dan gelijk door middel van een fusie 1 krachtige organisatie van. Zoals dat ook al gebeurd is op andere plekken in Nederland. Maar zo'n nieuw gebouw en het gelijkschakelen van cao's kost geld. Hoeveel is nog steeds niet duidelijk. En daarom wil een deel van de Zeeuwse gemeente nog geen handtekening onder de fusie zetten. Die cheque die wij zouden moeten tekenen, ja, dat zou een blanco cheque worden. En daar zijn we niet zo van in deze raad. We willen graag weten waar we aan toe zijn. Reken het dan eerst nog een keer goed door. En daar kunnen we misschien wat mee. Zowel op het punt van de nieuwe huisvesting in Goes, als op het punt van moeten de cao's gelijk getrokken worden tussen de 2 huidige organisaties. Dat is nu niet zo. Dat kan dus een aspect in zich hebben dat alles nog wat duurder wordt. En zolang dat niet helemaal duidelijk is, zullen veel gemeenteraden, waaronder Rijmerswaal, even die gegevens in het najaar afwachten. De discussie heeft al voor vertraging van de fusie gezorgd. Dat is lastig, erkent Joke Gamers, directeur van de VRZ. Ze wil de Zeeuwse gemeenten tegemoetkomen. De meesten zeggen, we onderschrijven de koers nog steeds en dat is namelijk samenvoegen. Alleen, we willen wat meer inzicht in de financiën rondom huisvesting en de cao's. Gaat u die duidelijkheid bieden voor het eind van het jaar? Wij zijn natuurlijk keihard aan het werk om dat te doen. En wij verwachten dat we dat ook voor eind van het jaar doen, ja. Die discussie over geld zorgt er ook voor dat mensen beginnen te twijfelen aan het nut van de fusie tussen de veiligheidsregio en de GGD. Zo'n fusie is niet overal in Nederland gelukt. Ja, ze zitten alle twee wel in een tak van hulpverlening, maar GGD'ers gaan geen brand blussen en brandweermensen gaan geen epidemieën bestrijden. Dus in die zin blijven het 2 aparte takken van sport. Is zo'n fusie dan wel echt nodig? Ja, je kan je iets voorstellen tot er met het typepapier en de computers en zulke soort dingen tot daar best winst in te halen is. En dat zou ik dan ook graag voorgerekend zien. Ze hebben mij in ieder geval nog niet kunnen overtuigen. Ik heb zelf in de regio Arnhem gewerkt, in een regio waar dat al langer gefuseerd was. En dat werkte eigenlijk prima. Je hoeft natuurlijk niet altijd een nieuwe huisvesting te maken. Dat is weer afhankelijk van waar kom je dan nu vandaan. Alle 2 die organisaties zitten in een pand waarvan ze van de VRZ beweren dat dat te klein en niet praktisch is. Dat dat gerepareerd of verbouwd zou moeten worden. Twijfelt daaraan? Nou ja, ik heb daar geen zicht op. Ik weet alleen dat er wel miljoenen nodig zijn om een nieuw gebouw neer te zetten. Wat eigenlijk aan het primaire proces, het blussen van branden en het bestrijden van epidemieën, niets toevoegt. Het is een van de heikele punten in politiek Zeeland. De fusie tussen de GGD en de VRZ. Na de zomer praten de partijen met elkaar verder. Om hun belangen beter te behartigen hebben zeegroentesnijders nu een stichting opgericht. Want de Zeeuwse traditie staat onder druk. Met de stichting hopen de zeegroentesnijders mee te kunnen praten over de strengere regels. Kijk, dit is niet met eten. Vanaf dit jaar mogen de snijders pas na het broedseizoen de schorren op, maar dat is volgens de zeegroentesnijders veel te laat. Omdat de groenten, zoals lamsoor en zeekraal, dan niet meer lekker zijn. Je moet eigenlijk zo zien dat je je kinderen belooft om een ijsje te gaan nemen. Je laat eerst het ijsje smelten en dan geef je een stokje. En dan moeten ze ook een dankjewel zeggen. Toch is dat volgens de zeegroentesnijders de nieuwe realiteit. Daarom is er nu een stichting opgericht dus om de belangen van de groentesnijders te behartigen.
En vuist maken om met elkaar samen te werken naar een goede oplossing te komen die voor iedereen goed is. En dat betekent volgens de Snijders dat ze eerder de schorren op mogen. Watersportorganisaties willen dat booteigenaren worden gecompenseerd voor de extra kosten die ze moeten maken tijdens de afsluiting van de Zeelandbrug. Tijdens die afsluiting kunnen er geen schepen door de brug, waardoor eigenaren hun boot al voor de afsluiting naar de andere kant moeten brengen. Waardoor ze extra lichtgeld en toeristenbelasting moeten betalen. De Zeelandbrug gaat vanaf 1 september 6 weken dicht vanwege een grote renovatie. Het is al jaren wekelijks prijs op de Zeeuwse milieustraten. Inbrekers die een van de terreinen betreden om ijzer of elektrische apparaten te stelen uit een van de containers. De Zeeuwse Reinigingsdienst, beheerder van de terreinen, is het nu meer dan zat en heeft maatregelen genomen. Dit is bijvoorbeeld een van de plaatsen waar langs ze binnenkomen. Dan knippen ze gewoon het hek open en wij mogen het dus wekelijks gewoon repareren. Het is al jaren een probleem, diefstal in milieustraten. Een van de populairste is de Milieustraat in Seroskerken. Tot nu. Hoe ging dat nou eerder? Dat ging eerder met een gewoon klein cilinderslotje. En nu met deze zware beugel. En dat is dus echt nodig op al die milieustraten op die manier? Ja, het is echt nodig om mensen eruit te houden en anders slijpen ze het met een haksenslijper gewoon open. Want wekelijks is het wel ergens prijs in Zeeland. Ja, elektronica, dus geluidsboxen, telefoons, werkelijk van alles. Oude telefoons, zaagmachines. Ja, mensen zoeken er gewoon dingen uit waar ze nog behoefte aan hebben. Beeldschermen liggen hier vooraan ook nog, dus we hebben televisieschermen. Ja, dat is allemaal als het goed is kapot of stuk, maar ja, je weet het natuurlijk nooit zeker. Wij zijn afhankelijk van de meldingen die wij krijgen. Op het moment dat er een melding komt, dan kunnen wij daarop direct acteren. En dan is voor ons van belang wat het beeld is. Dus dan zijn we echt afhankelijk van de informatie die we krijgen. Mocht het dan een heterdaad-situatie betreffen, ja, dan kunnen we uiteraard overgaan op aanhouding van de verdachte. We hebben er een aangetroffen in Terneuzen, die had een boodschappenlijstje bij hem. Dus die had de boodschappentas en een lijstje wat hij moest zoeken. Dus die komt denk ik in opdracht van iemand materiaal oogsten. We hebben camera's staan, we doen aangifte, we hebben nu sloten, we hebben speciale hekken. We hebben geïnvesteerd in hekken die niet makkelijk open te breken zijn. Vroeger zat hier alleen een gaashekwerkje met prikkeldraad erboven. Nou, het prikkeldraad hangt er nog, maar dit is echt stevig spul. Hier ben je echt even aan bezig om hier doorheen te komen. Maar ja, het is ook heel duur, dus je moet fors investeren om het hele terrein heen. Het is groot oppervlak om zo'n hek neer te kunnen zetten. Al met al levert het veel frustratie op bij de milieustraten. We zien soms dat ze de volgende dag alweer terugkomen of dat we ze op meerdere straten in beeld hebben. Politie en Openbaar Ministerie hebben andere prioriteiten dan dit. Het is natuurlijk ook afval van burgers, dus ze zeggen van ja, het is afval. We houden er geen registratienummers van erbij. Het is wel lastiger op het moment dat we een melding krijgen en we treffen een verdachte op een afstand vanaf deze locatie. Om dan te bewijzen dat het goed hier vandaan komt, omdat het hier niet geregistreerd wordt. Ondertussen heeft de ZTD eieren voor haar geld gekozen en worden meerdere milieustraten nog beter beveiligd tegen inbraken. In ieder geval op de milieustraten waar inbraken geweest zijn en alle milieustraten die we gaan veranderen, gaan we het ook echt aanpassen. Want ja, dit wordt wel de hekken die we eromheen willen hebben. Ja, en als je het hebt over milieustraten die daar last van hebben, welke hebben we het dan over? Nou, we hadden het nu vooral op Walcheren, dus Middelburg, Vleren, Vlissingen. Maar we hebben het ook in Goes, we hebben het ook in Capelle en zelfs in Terneuzen is het ook nu aan de orde geweest. Dus het komt overal wel voor. Je kan er eigenlijk geen pijl op trekken, dan is het soms weer even rustig. Hier in Veer is het nu gelukkig even rustig. Maar ja, het kan zomaar weer ineens terugkomen. Wie deze week over de Oosterschelde vaart, kan ze aan het werk zien. Onderzoekers van de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed. Duikers zijn op zoek naar onontdekte parels en andere schatten. Zoals een scheepswrak en de mogelijke restanten van een kasteel. De Oosterschelde is niet alleen een schatkamer als het gaat om de flora en fauna of om de culinaire geneugten zoals de oesters en de mosselen. Nee, de Oosterschelde is ook een schatkamer aan archeologische vondsten. Ja, zeker weten. Dit hele land is verdronken. Het ligt hier vol met verdronken dorpen en de resten daarvan. Dus je moet niet gaan denken aan gouden munten, maar er zijn zoveel meer archeologische resten die ook aandacht verdienen. Ja, het is absoluut een schatkamer. Het onderzoek is volgens de archeologen hoog nodig. En Zeeland kent ook ontzettend veel archeologische sites die weinig archeologische aandacht hebben gekregen. Professioneel archeologische aandacht. En daar proberen wij nu verandering in te brengen. Er zijn al wat interessante vondsten gedaan. Zoals een muur die mogelijk van kasteel Lodijken is. En Romeinse dakpannen.
De archeologen zijn tevreden over de voortgang. Wij worden heel blij van die muren die we hier aantreffen. En die kunnen heel veel vertellen over de datering, wat voor gebouw hier heeft gestaan. Het is een groot project. Je moet met een hoop dingen wel rekening mee houden, met wind en met de stroming. Maar weer de moeite waard om hier aan de gang te gaan. Onbeperkt friet eten, nieuwe vriendjes maken en lasergamen. Een droomvakantie voor 20 Rotterdamse kinderen in Zeeland. Vanwege geldzorg of andere problemen thuis kunnen ze niet zomaar op vakantie. Maar Stichting Humanitas maakt dat toch mogelijk. Dat wordt goed ontvangen. Omdat we leuke dingen doen. We gaan naar het strand. En de klokjes. En je krijgt vaak heel veel dingen. De gasthouders zijn onmisbaar tijdens zo'n week. Kindjes komen bij je aan en dan zijn ze vaak best moe. En einde van de vakantieweek gaan ze met een big smile naar huis. Ze genieten enorm. En ik vind het ook gewoon goed, ook in je gezin. En voor de kinderen van de gasthouders is het ook een en al plezier. Deze nacht hebben we samen geslapen. En we hebben een heel groot zwembad, dus daar gaan we ook heel vaak samen in spelen. De kinderen blijven nog tot en met zaterdag in Zeeland. Bewolking overheerste vandaag, maar veel regen. Op een kleine lokale bui na viel er niet. Het werd maximaal 21 graden. Morgen start wederom bewolkt. In de middag meer weer zonnig. Wind neemt in kracht af en het wordt net zo warm als vandaag. En tegen het weekend wordt het weer wat warmer. En tot slot nog even dit, want welke rotonde, fietspad of welke andere verkeerssituatie dan ook bij jou in de buurt mag wel eens onder handen worden genomen of veranderd. Dat willen de collega's van de social media redactie weten. Laat je een suggestie achter bij ons op Instagram of Facebook en de rest is hopelijk pure magie. Voor nu in ieder geval nog een fijne avond en graag tot morgen.